Wie is toch dat mooie meisje? Vroeg je vader iedere keer. En nu wordt dat mooie meisje Rowan jouw vrouw. Wat had papa trots en blij geweest, net als ik. Net als je broer Steven op zijn trouwdag, draag ook jij vandaag op jouw trouwdag papa's trouwring aan de binnenkant van je colbert, op je hart. Na een avondfeest in de welbekende biertrom kwam ik erachter dat mijn jasje in het bier was gevallen. Toen ik buiten stond te rillen van de kou, was jij zo lief om jouw trui aan te bieden. En ik zal eerlijk toegeven, toen kreeg ik het al warm van je. In de beginperiode van onze relatie overleed mijn vader. Wat een hel, maar jij was daar. Jij ving mij op en kon op je steunen. De dingen die jij toen voor mij hebt gedaan, dat zal ik nooit vergeten. En daarom bedankt. Bedankt dat je er toen al zo voor mij was. Het leven zal niet altijd vanzelf gaan, maar leef jullie leven, blijf van elkaar houden, ook als het even wat minder gaat. Denk dan, voor mij ben jij de liefde, want de liefde maakt altijd alles weer goed. Heel veel liefs van papa en mama en laten wij proosten op dit bruidspaar. Proost! En nu kijk ik naar jou, een knappe bruidegom, strak in het pak, klaar voor de volgende stap in zijn leven. Samen met dat mooie meisje. Ik wens je al het geluk van de wereld toe. Wees gelukkig en blijf gezond. Ik hou ontzettend veel van je. Kom hier. Rowan, het achterbuurmeisje. Moest je het eerst nog helemaal in Zuid-Duitsland vinden? 700 kilometer verderop, komt hij thuis met het meisje dat zijn hele leven al 30 meter van hem afhoudt. Ik vond en vind nog steeds super gaaf dat wij samen met dezelfde naam op de auto van klant naar klant rijden en hoop dat we dit nog heel lang kunnen en mogen doen. Ook denk ik dat er nog iemand heel trots is en wellicht had er ook nog een derde busje rondgereden met diezelfde naam erop, namelijk onze vader. Oh, God, hey.